Ook Friesland. Wat trekt mij in Friesland? Nou, eigenlijk helemaal niks. Dus helemaal niks. Ja, maar wat trekt jou dan naar Friesland? Wat brengt je naar Friesland? Autopech. Nee, er is wel verder wel niks mis mee met Friesland. Alleen je kan het nooit verstaan als ze praten. Hey, wat gebeurt er met de kamer? Ik heb de Elfstedentocht als bijzonder ervaren. Een van de grootste evenementen van mijn leven. Het was geweldig, ook het Friese volk was ontzettend behulpzaam en echt stimulerend, enthousiast, geweldig en de organisatie perfect. En ik heb hier 3 kruisjes en bewijzen dat ik ze gereden heb. Bedankt. Hey hoi hallo, ik ben Aartje Twinkel en ook in Friesland is een kinderkampeerwereldcamping. Kijk op www.kinderkampeerwereld.nl. Dag, doeg, doei! Kom, dan gaan we weer, Diederik.